Van harte welkom vanuit het Europees Parlement in Brussel, waar we toch een beetje verwees staan na het overlijden van Mathieu Segers afgelopen maand. De Europakenner bij uitstek, natuurlijk ook wel de man van het verdrag van Maastricht. Zo vaak de gast ook hier in het programma, de trots van Maastricht. Zo'n duidelijke mening zou hij gehad hebben voor de onderwerpen waar we vandaag over spreken. Bijvoorbeeld over desinformatie als politiek wapen. Bijvoorbeeld over de migratieregels die zijn weerslag hebben op studenten. En over de Limburgse vlaai met een Europees stempel. Daar gaan we het vandaag over hebben met Bart Groothuis. Hij figureert in een serie, een journalistieke detective van de NPO. Europarlementariër van de VVD. Barbara Moensister, zij is correspondent voor Politico. Lange tijd ook de dame die Nederland en België in de gaten hield voor dat platform. En Pamela Habibovic-Hister, zij is rector magnificus van de Universiteit Maastricht. Hier vandaag in Brussel in het Europees Parlement voor Avondgasten Europa. Ja, van harte welkom. En u ziet, ik kan het jasje even losmaken en het heeft alles te maken, die noodzaak in ieder geval, met het feit dat de Limburgse vlaai een Europees certificaat heeft gekregen. Beschermd eigenlijk, daar gaan we het vandaag over hebben. U zag ze al op tafel staan met onder andere Bart Groothuis, waarvan we hoorden dat hij niet de vlaai haalt in Spouwbeek, maar ergens anders. Ja, in Münstergeleen de laatste tijd ook wel vaak. Dat doen we, ja. Mijn schoonfamilie woont in Spouwbeek. We doen het daar ook, maar ook in Münstergeleen en andere plekken. Ja, je moet een beetje shoppen, hè? Ja, inderdaad. En een echte kenner merkt dit dan ook al. Barbara Moens, van harte welkom. Afgelopen maandag was zelfs de voorzitter van het Europees Parlement, Roberto Metsola, aanwezig om dat certificaat te lanceren. Hoe speciaal is het dat de voorzitter daar tijd voor vrijmaakt in deze periode? Ik denk dat ze de vlaai heel lekker vindt. Want het is inderdaad vrij uitzonderlijk dat zij daar tijd voor maken. Maar achter zo'n beslissingen zit er altijd wel een hele lange opbouw en een hele lange campagne. Dus als die beslissing dan valt, dan mag dat ook wel gevierd worden. Ja, het was een mooie eer inderdaad voor de Limburgse bakkers, Belgisch-Limburgs en Nederlands-Limburgse bakkers. Pamela Habibovic, van harte welkom. Als we dan toch aan het vieren zijn, van harte proficiat toch met uw erkenning als topvrouw van de provincie Limburg. Dankjewel, dankjewel. Is het nog nodig? Het is nog nodig, helaas. Ja, ik denk als we kijken naar loonkloof in Europa, in Nederland ook in het bijzonder. Als we kijken naar de samenstelling van de besturen in de industrie, maar ook in de overheid. Ik denk dat het helaas nog nodig is. En dat we daar aandacht aan moeten blijven besteden. Ja. Dus diversiteit in het algemeen. Ja, duidelijke woorden. Dadelijk spreken we erover verder. Maar eerst even naar afgelopen maandag natuurlijk op het moment dat de Limburgse vlaai Europese erkenning kreeg. En daar klonk ineens het bronsgroen eikenhout op deze plek. Limburg dierbaar oud, daar is mijn vaderland. Limburg dierbaar oud. Europe is everywhere. And if we can bring in our decision making as legislators the possibility for your best traditions to be preserved, then we can all coexist happily. And I think this is a real true example of that. Waarom is het zo belangrijk? Om met name zeg maar, een steun in de rug te zijn voor al die hardwerkende Limburgse MKB-bedrijven, die bakkerijen. Ja, dit is een stukje onze identiteit. Hè. Dit is de ziel van Limburg, die Limburgse vlaai. Die moeten we koesteren. Dit verbindt ons. De Maas verbindt ons, carnaval verbindt ons, de schutterijen verbinden ons, onze taal verbindt ons. Ja, en het meest grote symbool van die verbondenheid is die vlaai op de tafel bij de familie. En daar moeten we trots op zijn. Maar het is heel belangrijk dat je die cultuur en dat culturele erfgoed ook beschermt. En dat is precies wat we hier vandaag gedaan hebben. Waar moet het nu aan voldoen? Kunt u ons een paar regels geven van de criteria die gelden voor de Limburgse vlaai nu? Het moet dagvers in Limburg gebakken zijn. Het mag niet ingevroren worden. Het moet rijkelijk belegd zijn. Het mag tussen de 140 en de 1,4 kilo wegen. Het moet in Limburg gebakken zijn. Dat zijn een aantal van de belangrijkste thema's, denk ik. Waarom is het zo belangrijk? Omdat er heel veel te koop is, wat totaal niet met Limburgse vlaggen te maken heeft. Als het rondjes en gebakken zeg ik altijd, en de Zuid-Limburgse vlaai op dat verkup blijkbaar goed. En dat willen we niet meer, als echte ambachtelijke bakkers. En juist door de Limburgse vlaai ook als zodanig te certificeren en vast te leggen en te beschermen, leg je die unieke binding met Limburg en die vlaai leg je vast. En dat maakt het veel sterker. Dat maakt ook de positie van de bakkers in Limburg natuurlijk veel steviger. Maar ik vind het toch gewoon passen. Everything has to come out of the oven.
Die erkenning geeft een extra impuls, vind ik, ter promotie van de Limburgse vlaai. Ook ter ondersteuning van de bakkers. Want ik moet toch zeggen, het is mede dankzij hen dat we dit hier nu vandaag erkennen. Allee, je vindt ze niet meer veel, hè, die echte warme bakkers. Dus ik denk ook dat we onze ambachten, onze bakkers moeten koesteren. Ja, maar voor de consument is dus het oog het teken van als hij dus een Limburgse vlaai koopt met dit beschermd gebeuren, dus geografische aanduiding eromheen, dan weet de consument ook van hé, dit is dus echt Limburgs, echt geproduceerd in Limburg, door de Bekker, volgens die bekende specificatie. Ja. Ja, een trotse Frans Vonke en Marcel Roebroek dus afgelopen week hier in het Europees Parlement in Brussel. Meteen gingen er ook stemmen op of misschien de Brabantse worstenbroodjes of de Twentse wijnen die erkenning zouden moeten krijgen. Het heeft 7 jaar geduurd, die erkenning voor de Limburgse vlaai. Bart Groothuis, is dat een reëel traject? Nou, 7 jaar is lang, maar alles hier in Brussel gaat soms traag. Maar als het eenmaal zo is en zover is, dan komt niemand er meer tussen. Dan denkt heel Europa hetzelfde over. Dat is het voordeel van de EU. Ja. Maar de Twentse wijn, zegt u... Kijk, de Twentse Krentenweg mag wat mij betreft ook open. Dan ontvang ik over een aantal jaren de Twentse bakkers hier ook op dezelfde gulle wijze zoals Jeroen Leenaars dat zo goed doet. Ja, in die zin verbindt u ook een beetje de twee regio's en herkent u de culinaire en de culturele tradities. Dat is helemaal. Want ik ben fan van Limburg, dat weet u. Ja, dat weet ik inderdaad. Daarom zit u ook hier. Ja, heel goed. Barbara Moens, dit soort momenten met erkenning voor de Limburgse vlaai, voor sommigen futiliteit, voor anderen ook wel de kern van Europa in de zin van dat je die diversiteit ook moet koesteren. Krijg je die veel gewicht? Ja, ik denk dat het heel belangrijk is, inderdaad, zoals men ook zei, om Europa ook dichter bij de burger, bij de ondernemers te brengen, maar ook om ervoor te zorgen dat die ondernemers gesteund worden en beschermd worden, ook naar buiten de EU. De eenheidsmarkt is een heel sterk element van de Europese Unie, ook als het gaat over de concurrentie met de Verenigde Staten, met China. En we zien dat die geografische indicatoren, dat is een heel krachtig instrument om bijvoorbeeld rond de Italiaanse producten, die wij allemaal kennen en associëren met Italië, maar die heel vaak worden nagemaakt in andere landen, om die te beschermen. Ja, zoals een Parma-ham bijvoorbeeld, dat je weet van ja, die kan alleen uit Parma komen. Ja, inderdaad. Parma-ham, champagne, al die traditionele Europese zaken. En het is goed, denk ik, dat dat nu wordt uitgebreid naar zaken die, zoals de Limburgse vlaai, die misschien minder top of mind zijn, maar die ook wel echt een verschil kunnen maken voor die mensen. Ja, en voor de beeldvorming misschien superbelangrijk. Het was ook natuurlijk een onderwerp waar we graag over hadden gesproken met Mathieu Seger. Zou er zeker een duidelijke mening over hebben gehad. Zeker omdat hij cultuur en culturele diversiteit zo wist te appreciëren. Maar hij is ons ontvallen afgelopen maand. De man die zoveel wist over Europa, was Europa eigenlijk, was ook Maastricht. En die twee die kwamen tot zijn eigen verbazing eigenlijk zo in hem samen de laatste jaren. Pamela Abibovic is rector van de Universiteit Maastricht. U ook gecondoleerd, mevrouw Abibovic, met verlies. Wat heeft Mathieu betekent de afgelopen 7 jaar voor de universiteit? Nou ja, heel veel. Ik denk dat Mathieu, zoals ze zelf zei, hij is een grote denker over Europa. Het is ook iemand geweest die in staat was om mensen te enthousiasmeren voor de discussies over debat over Europa. En dat is voor ons als universiteit heel belangrijk geweest, omdat wij ons ook profileren als de Europese Universiteit van Nederland. Ja. Interessant was natuurlijk ook wel dat Mathieu geïntegreerd raakte door Europa toen eigenlijk de Unie bij hem aan de deur klopte. Want het verdrag van Maastricht werd min of meer voorbereid in de Eurotop van 1991. Dat was toen Mathieu 15 jaar oud was, stond hij te kijken toen Kohl, toen Mitterrand bij hem voorbij kwamen. Hij raakte gefascineerd door Europa, bracht dat ook naar de gewone mensen toe en kon dat ook op een manier zodat hij eigenlijk de grote abstracte verhalen kan koppelen aan bijvoorbeeld zijn eigen kerk en zijn eigen school in Wiek. Dit is mijn basisschool en op dit pleintje, moet ik zeggen, voetbalden wij altijd na school. Wat je ook daarvan leert, en dat is misschien ook wel belangrijk, is dat het goed is om af en toe begrip op te brengen voor mensen die anders zijn. Bijvoorbeeld omdat ze een andere taal spreken. Je kunt dat misschien niet helemaal verstaan, maar je ziet ze wel dagelijks. En je weet dus ook dat je met ze samenleeft. En dat samenleven met andere culturen, ook in Europa, gaat vaak het best als je elkaar een beetje de ruimte geeft. En niet de een de ander zijn wil oplegt of dat je het idee hebt dat je allemaal hetzelfde moet worden. En dat leer je eigenlijk wel, denk ik, als je opgroeit in een stad als Maastricht, waar dat de natuurlijke situatie is.
Ja, les uit het leven van Mathieu Segers. Zat ook in de wetenschappelijke raad voor het regeringsbeleid. Bart Groothuis, u kende hem ook goed. Ja. Kwam ook wel eens hier op visite. Ja. Is een harde klap? Ja, behoorlijk. Hè. Kijk, mijn voorganger Hans van Balen, die is ook uit de tijd gekomen, zoals we dat in Twente zeggen. En hij zei, een van de laatste dingen die hij mij meegaf als les van je gaat naar Brussel toe, je wordt Europarlementariër. Als je een kans krijgt om aan te schuiven bij een programma zoals u, of in een krant, of in een documentaire serie waar we het straks over gaan hebben, doe dat en leg uit wat Europa doet. Het is al ingewikkeld om dat voor het voetlicht te brengen. En dat iedereen snapt wat hier gebeurt, hoe belangrijk die democratie is. Dat is belangrijk. Maar Mathieu is het lichtende voorbeeld van iemand die dat als passie ook, als missie had. En dat deed. Die stond midden in de samenleving, publiceerde, sprak daarover. En dus ik vind het heel jammer dat hij ons ontvallen is. En ook condolences aan zijn familie en geliefden. Ja, zeker. Daar sluiten we ons zeker bij aan. Hier vanaf deze tafel. Het mooie van Mathieu was natuurlijk ook wel dat hij het grote Europa kan koppelen aan het kleine. Veel gevoel, veel vingerspitsengevoel, zoals hij het zelf zou zeggen, voor cultuur. En zo kon hij Brussel bijvoorbeeld koppelen aan de Sint-Martinuskerk in de Rechtsstraat in Wiek. Dit is mijn kerk, ja. Hier heb ik de communie gedaan, het vormsel. En de pastoor van de kerk die kwam bij ons op de lagere school om ons wat dingen te vertellen over het katholieke geloof, wat hier natuurlijk het dominante geloof is in de stad. En waarmee ik ook ben opgegroeid. En wat je ook een soort gereedschapskist meegeeft voor een makkelijke entree in een heel groot gedeelte van Europa en de rest van de wereld. En die ook belangrijk was in de onderhandelingen over Europese verdragen, bijvoorbeeld over het verdrag van Maastricht. Want van de Frans-Duitse samenwerking is bijvoorbeeld wel bekend, en dat was toen niet anders tussen François Mitterrand en Helmut Kohl, dat hun gezamenlijke, niet alleen historische, maar ook cultuurhistorische en religieuze achtergrond een voedingsbodem was waarop zij hun samenwerking verder konden uitbouwen en af en toe ook in moeilijke momenten op elkaar konden vertrouwen als de onderhandelingen in de allerzwaarste fase zaten. Nou, Mathieu Segers dus met de klanken van de Sint-Martinuskerk. Mevrouw Habibovic, u komt oorspronkelijk zelf uit Bosnië. Zo'n verhaal van Mathieu, geeft dat met u ook meteen wat meer gevoel, een relatie, een herkenning? Ja, zeker. Ik denk dat Mathieu als geen ander in staat was om ook breder te kijken naar wat er gebeurt. En wat hij zelf heel mooi verwoordt in deze mooie filmpjes trouwens, is dat je toch open moet staan en moet kijken en begrip moet tonen voor mensen die anders zijn. En ik denk dat het denk ik voor veel migranten in Nederland, dus waaronder ik zelf, dat die genuanceerde blik en een genuanceerde discussie die hij zo goed kon voeren, dat het echt belangrijk is en dat we dat ook niet moeten verliezen. Ja. Hij zei zelf eigenlijk na een aantal jaren studie Europa in Maastricht dat hij zich verbaasde over het feit dat zijn geboortestad en uiteindelijk zijn expertise Europa en zijn eigen persoonlijkheid, dat die zo in elkaar overvloeiden. Zat hier vaak aan tafel, sprak dan ook over het verdrag van Maastricht, dat uiteindelijk ook natuurlijk het beginpunt is geweest van de Unie. En dit zei hij over de relevantie van het verdrag uit 1992 voor de wereld van nu. Nou, het hele verdrag is geweldig relevant. Hè? Het verdrag van Maastricht heeft van de Europese gemeenschap, die toch vooral gericht was op de gemeenschappelijke markt en niet heel veel meer, een Europese Unie gemaakt. Sinds het verdrag van Maastricht hebben we de Europese Unie. Dat heeft geleid tot een uitbreiding van allerlei beleidsterreinen waar Europa dominanter aanwezig is sindsdien. Het meest bekend is natuurlijk de Economische en Monetaire Unie en de euro die daar uiteindelijk uit voortgevloeid is. Maar ook op het gebied van justitie en binnenlandse zaken, bijvoorbeeld de samenwerking Europol, dat soort dingen die heel belangrijk zijn, de criminaliteitsbestrijding. De basis daarvoor ligt in de derde pijler van het verdrag van Maastricht, waarvoor de eerste keer gezegd werd door de lidstaten, we moeten eigenlijk in die Europese Unie ook gaan samenwerken op het gebied van justitie en binnenlandse zaken. Eigenlijk zou je ook kunnen zeggen dat de huidige grote projecten zoals de Green Deal ook teruggaan op die basis die toen gelegd is, institutioneel. Dus de ordening, zal ik maar zeggen, van de Europese integratie in 3 pijlers. Gaat terug op die basis van het verdrag van Maastricht.
Ja, Verdrag van Maastricht dat dus binnenkort verjaardag heeft op 7 februari. Dan hebben we voor het eerst in die historie ook een pubcrawl naar aanleiding van dat verdrag. Maar dat later. Eerst even over dat verdrag waar Jacques Delors eigenlijk ook een van de grote architecten van was. Pamela Bibovic, jullie hadden eigenlijk in Maastricht heel lang een leerstoel. Ja, we hebben inderdaad... Delors. Hoe is het daarmee? Nee, we hebben een aantal jaren zo'n leerstoel gehad. Dat was in een periode dat wij ook ons echt wat meer gingen profileren als de Europese universiteit. En dat heeft ons enorm geholpen. En ik denk dat we dat ook wel bereikt hebben en dat we dat ook met trots kunnen uitdragen op dit moment. Ja, Jacques Delors is ons ook ontvallen in december, een aantal weken geleden. Barbara Hoens, hoe kwam dat aan in Europa? Toch eentje, de founding father zouden we maar kunnen noemen. Van Europa. Ja, absoluut. En je merkte dat ook in de reacties die er kwamen naar aanleiding van zijn overlijden. Hij wordt echt gezien als de sterkste commissiepresident tot nu toe. Af en toe wordt de vergelijking gemaakt met de huidige Ursula von der Leyen. Er zijn heel belangrijke vieringen geweest. Macron, Franse president, heeft een aantal regeringsleiders uitgenodigd in Parijs. En volgende week, vlak voor de Europese top, gaan we opnieuw een herdenking hebben voor Delors hier in Brussel. Dus je merkt inderdaad wel dat een man is die heel erg gerespecteerd wordt voor wat hij heeft bijgedragen aan die Europese geschiedenis. Ja, Jacques Delors is ook een van de mensen achter het Verdrag van Maastricht, waarin onder andere de basis werd gelegd voor het gezamenlijk defensie- en buitenlands beleid. En laat dat nu net relevant zijn voor de serie waarin Bart Groothuis optreedt. Een serie, een journalistieke detective eigenlijk, over de rol van informatie als oorlogswapen. Bart Groothuis, dadelijk gaan we het erover hebben. Zullen we even kijken naar een filmpje? Introductie. Doe maar. Ja, spannend. Hier komt hij. Somebody just used a new weapon. And this weapon will not be put back into the box. It's very important for people to understand what the threat is, and it doesn't visualize as good as tanks. Websites of the Ukrainian army and major banks were knocked offline in a series of cyber attacks. Wat is mijn vak? Dus de onzichtbare dreiging zichtbaar maken. Een medewerker van de AIVD legt met een USB-stick het Iraans atoomprogramma plat. I'm looking for the agents that worked for the AIVD, the Dutch intelligence agency. Are there people within the CIA who would know what happened to this person? En hij zegt meteen, dit is echt staatsgeheim. What we see here is nothing less than a battle between autocracy versus democracy. Oh, shit. Ja, zeker spannend is het, die journalistieke detective van de NPO. Complimenten, Bart Groothuis, ten eerste aan de makers, maar ook dapper van u dat u eraan meewerkte. Wat kunnen we ervan leren? Ja, er zijn meestal geen politici die zich 1,5 jaar laten volgen met een cameraploeg. Want dan kun je gemonteerd worden, zeg maar, op alle mogelijke manieren. Maar ik heb het wel gedaan, ook weer wat ik net zei over Mathieu Segers. Het verhaal voor het voetlicht brengen wat hier gebeurt en hoe we ons werk doen, maar ook wat de dreiging is. En ik vind dat we volstrekt onvoldoende zijn voorbereid op nieuwe dreigingen. En dat is niet alleen maar cyber, wat hier gezegd, maar het gaat ook over economische dwang of sabotage via het digitale domein. Maar ook het beïnvloeden van verkiezingen. En dat moet zichtbaar worden. En ik wil dat zichtbaar maken, zodat we ook maatregelen kunnen treffen en we sterker worden en onze democratie weerbaarder wordt. En dat is eigenlijk de reden dat ik heb meegewerkt. Ik ben er best wel blij mee dat het op de televisie komt, zodat we ook een gezamenlijk debat daarover kunnen hebben. Ja, Europese verkiezingen komen eraan natuurlijk van 6 tot 9 juni dit jaar. Zijn er dan concrete punten waarvan u zegt van die moeten we eigenlijk nu onmiddellijk oppakken richting de zomer? Nou kijk, ik heb 7 jaar gewerkt, de laatste 7 jaar dat ik bij Defensie werkte, voordat ik het parlement inkwam als hoofd cybersecurity. En ik heb gezien hoe Chinese hackers onze bedrijven leegroven en hoe ze intellectueel eigendom stelen, maar ook hoe Russen verkiezingen kunnen beïnvloeden. Ik denk dat we daar echt met prio 1 plus wat tegen moeten doen. Dus als Chinezen niet krijgen met hacken, dan doen ze het op andere manieren, klassieke spionage of met overnames. En juist daar is Brussel veel beter gepositioneerd dan bijvoorbeeld de NAVO. De NAVO is heel goed in militaire dreigingen, daar moeten we de NAVO mee helpen. Maar die nieuwe dreigingen, dat heeft dit huis veel beter. Economische dwang, maar of verkiezingen beïnvloeden, dat platforms ons helpen om gezonde debatten te hebben. Dat is waarvoor ik hier aan de lat sta. Ja, zijn we meteen naïef?
Ja, we zijn te naïef geweest. En het is volstrekt onvoldoende zijn we voorbereid. Dat laat eerst zien hoe we met Rusland in zee zijn gegaan met die Nord Stream-pijplijn. Dat we maar een pijplijn aanleggen, onszelf afhankelijk maken van Russisch gas. Daar waren we naïef. Maar China bereidt zich voor op een oorlog in Azië. Dat kan mogelijk met onze bondgenoten Verenigde Staten gaan clashen. Europa is op dat scenario volstrekt onvoldoende voorbereid. En daar moeten nu snel regels komen om de drukpunten die China heeft in ons land te verminderen. Maar ook de exposure die wij hebben richting de Chinese markt te verkleinen tot een acceptabel niveau. Ja. Ik denk dat die kentering aan ingezet is, maar het gaat inderdaad heel langzaam. Hè. We komen uit die periode waarbij we allemaal ervan uitgingen dat er vrede was en dat er globalisering zou komen en dat dat allemaal ten goede zou komen, het einde van de geschiedenis. En zowel met corona als de oorlog in Oekraïne, het idee ook van een geopolitieke Europese Commissie te hebben, merk je wel dat er meer en meer stemmen opgaan om inderdaad, wat u zegt, dat echt aan te pakken. Minder naïef zijn, zowel economisch, technologisch, geopolitiek. Maar het duurt heel lang, zoals u ook zei in het begin in Europa, eer dat iedereen mee is op die lijn. En zeker als het dan gaat over de Europese verkiezingen zelf, die natuurlijk in al die verschillende lidstaten worden georganiseerd. Dus er zit ook een element in van je moet samenwerken. Het idee van desinformatie, wat we heel erg hebben gezien in de Verenigde Staten, het idee dat dat ook hier bij ons zou gebeuren, is denk ik voor veel mensen ook politici nog een beetje een ver van hun bedshow. En ik was gisteren toevallig bij een van de politieke partijen en we vroegen daarnaar met een aantal journalisten en zij zeiden, ja, laat ons nu ook niet overdrijven, het is hier geen science fiction. En dat toonde wel aan dat het idee dat het echt zou kunnen gebeuren lijkt toch nog altijd wat ver, terwijl het helemaal niet zo is. Ja. Je merkt natuurlijk nu dat in veel conflicten die nu spelen, Rusland, Oekraïne, Israël, Gaza, dat het is ook een informatieoorlog. Wat kunnen we daarvan oppikken uit de serie? Nou kijk, een van de dingen waar ik bijvoorbeeld hier in het parlement, maar ook in de serie gewacht van maak, is dat we de informatie moeten hebben om in ieder geval te kunnen vaststellen wat de invloed is van Russische hackers of Russische desinformatie. Dat is al heel belangrijk. Ik denk daarnaast dat we ook heel goed moeten kijken naar ongewenste overnames bijvoorbeeld van Chinese bedrijven. Maar het gaat ook om hoe bijvoorbeeld Russen onze elite beïnvloeden en mensen bij Gazprombank of Sberbank aanstellen en hier in het parlement of op partijcongressen een verhaal vertellen die niet helemaal overeenkomt met een liberale democratische lijn, maar die echt het verhaal verkondigt van of de Chinese Communistische Partij of het Kremlin. En ook daar moeten we ons harder tegen wapenen. Ja. Er moet ook wel een element van vertrouwen in zitten, denk ik. Hè? Want zeker als het gaat over staatsveiligheidsdiensten in heel Europa, zo ook de militairen. Er is wel samenwerking informeel tussen de Europese landen, maar dat blijft een nationale bevoegdheid omdat het ook zo gevoelig is. En ik kan mij voorstellen dat het ook tijd vraagt tegen dat die elkaar ook allemaal vertrouwen om te zeggen van we gaan hier echt Europees samenwerken tegen andere grootmachten. De Anglo-Saxische landen, Engeland, Verenigd Koninkrijk, Australië, Nieuw-Zeeland, Canada en het VS, die hebben samen een samenwerkingsverband. Ik vind het hoog tijd dat Europa hetzelfde gaat doen met 4 of 5 inlichtingendiensten die samen een vuist maken tegen dit soort agressieve dreigingen onder de drempel van militair geweld. Daarnaast moet je denk ik als Europa zorgen met een oorlog aan de grens. Poetin die nog lang niet klaar is. Als het nu niet tijd is om te investeren in onze defensie, wanneer dan wel? Het gaat niet alleen om een Europees leger, daar willen we niet. We willen dat Europa investeert zodat de NAVO ons beter kan verdedigen. Een Europese pijler binnen de NAVO. En dat is wat de komende jaren hier in Brussel moet gebeuren. Daar wil ik me voor inzetten. Ja, en uw partijgenoot Rutte, vindt hij dat ook een goed idee? Ja, Rutte wil heel graag dat de NAVO goed functioneert, hoop ik. En ik denk dat hij daar zelf ook wel aan bij wil dragen. Maar het gaat er ook om dat de Europese Unie daarmee helpt. Met militaire mobiliteit zorgen dat militaire transporten sneller door Europa kunnen. Maar ook met investeringen. En vooral in die investeringen die grootschalig optreden van de NAVO mogelijk maken. Nu zijn we afhankelijk volledig van de Amerikanen. Wordt Trump gekozen, zijn we voor alle grote wapensystemen die te duur zijn om zelf te ontwikkelen, laten we aan de Amerikanen. Dat moeten we zelf gaan doen, zodat we zelf een klus kunnen klaren als het hier spannend wordt. Ja, en ik denk dat de Amerikaanse verkiezingen daar ook een beetje een kans toe zijn. Gewoon al het idee dat Trump zou kunnen herverkozen worden in november, merk je wel dat dat nu heel erg het debat stimuleert van dat gaat zo'n grote gevolgen hebben voor onze veiligheid, voor de veiligheid van Oekraïne. En daardoor beginnen die Europese leiders nu ook meer en meer te spreken over wat er moet gebeuren in de aanloop daarvan. Dus zelfs mocht dat Trump-scenario er niet gebeuren, denk ik dat het wel een beetje een dynamiek in gang kan brengen om te doen wat u Als niet nu, wanneer dan?
Ja. Voilà. Zo is het. Laat me even vragen, Barbara, want jij weet hoe hier de hazen lopen. Maakt hij een goede kans, Mark Rutte, als nieuwe secretaris-generaal van de NAVO? Mark Rutte maakt zeker een goede kans en ik denk dat hij dat zelf ook heel goed beseft. Anders zou hij ook niet zijn hand hebben opgestoken publiek. Als je kijkt ook naar de puzzel die er moet gelegd worden van de Europese topjobs na de Europese verkiezingen, dan past het ook wel perfect in het plaatje. Maar zoals altijd met die dingen kan er nog van alles gebeuren en er zijn ook wel kapers op de kust. Nee, maar Michel natuurlijk, die stapt op, laat het zitten. Past dat ook in de puzzel? Charles Michel, als voorzitter van de Europese Raad, heeft een beetje een uniek manoeuvre gedaan om te zeggen dat hij kandidaat wil zijn bij de Europese verkiezingen. Dat is hem niet in dank afgenomen door heel veel leiders, wat zijn kansen heel sterk verkleint om eventueel na die Europese verkiezingen nog iets anders uit de brand te slepen. En ik denk dat wat ik nu vertel over Michel, de kansen voor Rutte, die ook een liberaal is uit de Benelux, opnieuw zijn kansen vergroot. Genoteerd. We hebben het natuurlijk veel over Europa. Op dit moment, de Europese verkiezingen komen eraan. Opvallend was het feit natuurlijk dat er bijna niet over Europa werd gesproken tijdens die Nederlandse verkiezingen. Maar er werd wel heel veel gesproken over migratie. En toen kwamen er bijvoorbeeld deze woorden over de Universiteit van Maastricht van de voorman van een van de mensen die nu meedoet, die nu meepraat over de formatie van een nieuwe regering. In Maastricht is 57% van de studenten is nu niet Nederlands. Bijna geen van die studenten blijft hier. En er lijkt ook weinig ingezet te worden om ervoor te zorgen dat ze hier blijven. Wat zijn we dan precies aan het doen? Dan zijn we capaciteit om onze eigen leerlingen op te leiden aan het weggooien. Dat moeten we op geen enkele manier willen. Mevrouw Abibovic, voelt u zich aangesproken door Pieter Omtzigt? Ik vind dat dit stukje laat zien dat de politieke discussie over dit onderwerp op dit moment met weinig nuance en zonder context wordt gevoerd. Ik denk wat meneer Omtzigt hier zegt, het klopt. Hè? Dus inderdaad, 57% van onze studenten is inderdaad niet Nederlands. Maar een heel groot deel komt uit de regio van 100 kilometer. Wat heel logisch is, maar blijkbaar in Den Haag lijkt dat niet zo logisch. Het feit of een bewering dat zij hier niet blijven is niet juist. Hè. Landelijk is dat 30% ongeveer van studenten die blijven. Bij ons is dat net zo hoog. Nee, maar die gaan natuurlijk allemaal naar de Randstad en Eindhoven. Die blijven niet in Zuid-Limburg. Nou, dat is dus ook niet helemaal waar. Hè. Dus onze eigen studenten, we weten dat een deel in Zuid-Limburg blijft en een deel in de EU-regio. En wij hebben altijd gezegd, we positioneren ons als een universiteit midden in Europa, ook voor de EU-regio. En als wij zien hoeveel van onze studenten wel in die regio blijven, dan vinden wij dat wij onze maatschappelijke taken wel juist uitgevoerd hebben. En dat betekent dus ook niet de verdringing van Nederlandse studenten. Hè. Dus ik denk juist dat het feit dat wij sinds de jaren 90 een instroom van internationale studenten hebben gehad, ervoor gezorgd heeft dat wij als universiteit ook echt een van de innovatiemotors in Limburg zijn geworden. Wat ontzettend grote gevolgen heeft gehad, positieve gevolgen heeft gehad, maatschappelijk, economisch voor de regio. En als er nu vanuit Den Haag maatregelen komen, algemene maatregelen die geen rekening houden met het feit dat er grote verschillen zijn tussen Amsterdam en Limburg, ja, dan denk ik dat er ontzettend grote negatieve gevolgen kunnen zijn. En die discussie hoor ik helaas niet. En die moet wel gevoerd worden, want dat is ontzettend gevaarlijk. Ja. Komt u zelf uit Bosnië, dus u bent in die zin ook een beetje kennismigrant, mogen we wel noemen. Voelt u zich dan ook persoonlijk aangesproken door bijvoorbeeld zo'n Omtzigt en door de discussie die nu leeft? Nou ja, ik denk dat iedereen... Ik woon hier al heel lang, hè, dus ik denk dat het voor mij wellicht wat anders is. Maar ik merk wel dat veel bij onze medewerkers... Want ook dat zegt meneer Omtzigt niet, hè, want hij heeft het over hoge percentage internationale studenten. Maar ook meer dan 30% van onze medewerkers zijn niet Nederlands, omdat we ze ook niet in Nederland kunnen vinden. Hè. Dus om dit draaiende te houden, hebben we ook die kennismigranten nodig. En daar merk ik wel dat zij zich ontzettend aangesproken voelen. Dat zij zich ook onveilig voelen. Dat zij ook niet weten wat hun toekomst hier is. Of ze nog welkom zijn, of ze nog een baan hebben. En dat is ook heel kwalijk in deze discussie.
Ja, meneer Groothuis was stevig, tenminste de partij van Bart Groothuis, de VVD, op migratiepact, migratiestandpunten. Hoe kijkt u daarna nu? Nou, kijk, dat gaat over asiel, maar dit gaat over iets anders. Kijk, midden in de nacht, Omtzigt die wilde dat de Tweede Kamer bestuurt, meer dan het regering bestuurt, want het is zijn stiel. En dan midden in de nacht heeft hij zo aan het eind van vorig jaar om 2 uur 's nachts een motie ingediend met een aantal mensen om bijvoorbeeld alle expats en alle regelingen voor expats om hier te werken, bijvoorbeeld in de regio Eindhoven of Limburg, om die te versoberen. En dan wordt het stukken minder aantrekkelijk voor mensen om hier zich in Nederland te vestigen. En dat zijn wel de koppen die we nodig hebben om onze economie sterker te maken. Ja, ik vind het heel onverstandig, werkgevers vinden het onverstandig. Ik hoop dat de Eerste Kamer daar nog een stokje voor steekt. Echt onverstandig. Migratiebeperking in algemene zin, zeg maar in de asielmigratie, staat bovenop. Het merendeel van Nederland heeft een heel duidelijk signaal gegeven en het staat buiten kijf dat dat aangepakt moet worden. Maar dan hoor ik dus de nummer 2 van de VVD-lijst voor de Europese verkiezingen van de komende juni zeggen van luister, als het gaat over die migratiediscussie, dan hebben we het niet over migratie, over de instroom van kennismigranten of studenten, dan hebben we het puur en alleen over de asielzoekers. Nou, we hebben het inderdaad vooral over, maar ook over familie die nareizigers, et cetera, om de instroomproblematiek onder controle te krijgen. Dat is prio 1. Maar we hebben echt kennismigranten nodig, want wij hebben als Nederland een prachtig bloeiende economie. Hè. Laten we niet sober worden. En wat er rond Eindhoven gebeurt, ik neem mijn collega's hier uit Brussel geregeld mee naar Eindhoven en ik laat ze zien wat daar gebeurt. En ze zijn allemaal onder de indruk, maar ze zien ook als we bij ASML over de vloer lopen dat er maar 30% Nederlanders rondloopt. En de rest komt toch echt van de beste brains uit de hele wereld komt het hier naartoe. Ja, mevrouw Wiedefuus, maakt u zich zorgen over de discussie van dit moment en de formatie die eraan komt? Ja, zeker. Zeker. Dat is wat ik zeg. Hè. De risico's voor, en niet alleen voor ons als universiteit, hè, maar voor de regio's zijn en kunnen enorm groot zijn. En wij pleiten ook voor een discussie in de context van de regio, van de arbeidsmarktsituatie, van de vergrijzing. Hè. Wij zitten nu eenmaal in een krimpregio en we weten ook als wij deze mensen verliezen, dan wat wij niet meer kunnen. Hè. Wat wij als universiteit hebben gedaan jarenlang, is juist samengewerkt met lokale overheid, met industrie op Brightlands campussen. Ook banen gecreëerd. En wat je nu voor het eerst ziet in een hele lange tijd, is dat de Limburg ook inderdaad als een van de innovatievoortrekkers wordt gezien. Als dat wegvalt bij ons, hè, dus dan kunnen wij dat niet meer. En dat is, dus ja, wij maken ons daar echt enorm grote zorgen om. En we pleiten voor een discussie die binnen de context van de regio en de verschillen die er zijn, gevoerd wordt. Ja. Ik ga even naar Barbara Moens, want die volgt voor Politico het platform eigenlijk in heel Europa. Ook de ontwikkelingen natuurlijk in andere landen. En als je kijkt bijvoorbeeld naar Spanje met Vox of naar Portugal met Chega, in Duitsland met de AfD, in Frankrijk natuurlijk. Dan zie je eigenlijk die ontwikkeling in Nederland veel breder. Ja, ik denk dat de reacties op de Nederlandse verkiezingen waren in Europa natuurlijk heel luid, heel Nederland was geschrokken, maar Europa was ook geschrokken omwille van wat er in Nederland is gebeurd. Zeker omdat je die aanloop hebt naar de Europese verkiezingen, waar we nu in de peilingen zien dat extreemrechtse partijen heel erg erop vooruit gaan. En dat dat een mogelijke impact zou kunnen hebben op de volgende Europese coalitie. En zeker als het dan gaat over hoe pakken we migratie aan, maar ook hoe praten we over migratie. Praten we inderdaad over, we pakken de asielproblematiek aan, of hebben we het over kenniswerkers. Die discussies leven ook heel erg nu in Brussel. Europa heeft recent in december een politiek akkoord gesloten rond migratie, om inderdaad die instroom meer gecontroleerd te laten verlopen. Maar de effecten daarvan ga je natuurlijk pas zien op iets langere termijn en amper voor die Europese verkiezingen. En dat is denk ik een probleem waar veel nationale partijen in de aanloop naar de Europese verkiezingen mee gaan te maken hebben over hoe praten we daarover. En een beetje de vraag die Nederland zich heeft gesteld, denk ik, na de verkiezingen, hebben we te veel over migratie gepraat of net te weinig? En ik denk dat je een beetje hetzelfde debat gaat hebben hier in Europa. Ja, het woordje is gevallen, Europese verkiezingen. En dan weten we dat er in Maastricht een mooie traditie leeft, want ze mogen het ondertussen ook wel noemen. Het allereerste debat ooit tussen de kandidaten voor de voorzitter van de Europese Commissie was in Maastricht in 2014. 2019 werd het overgedaan. We weten, deze zomer opnieuw verkiezingen van 6 tot 9 juli. En de vraag die we dan voor Pamela Biebervich hebben, komt er weer een debat, zo'n mooi debat in Maastricht?
Ja, zeker. Ja. En dat is denk ik ook heel mooi hè, om dat te verbinden aan het verhaal van Mathieu Zegers. Want zijn Studio Europa, Mathieu hij had een bijzonder leerstoel onder andere bij Studio Europa. Dat is een kenniscentrum van de universiteit, provincie en Maastricht zelf, de gemeente Maastricht, over Europa. Nou, zij samen met Politico organiseren inderdaad opnieuw een debat op 29 april. Dat is een debat voor jongeren tussen 16 en 29 jaar. Over onderwerpen die we vandaag ook onder andere besproken hebben. Klimaat, democratie in Europa, maar ook veiligheid. En ik denk dat, ik kijk er in ieder geval naar uit. Het wordt weer ontzettend mooi. Ja. Een mooie nalatenschap van Mathieu. Ja. Barbara Moens, wie gaat presenteren? We mogen nog niet bevestigen wie er gaat presenteren. Nou, dan wil ik het wel bevestigen. Maar wij kijken er ook heel erg naar uit. Ik denk dat het inderdaad altijd de uitdaging is om die Europese verkiezingen echt naar de burger te brengen, om die voor een groot publiek een beetje aantrekkelijker te maken. En zo'n debat rechtstreeks tussen de lijsttrekkers, samen georganiseerd ook door een mediagroep, door een universiteit. Hopelijk kan dat een beetje de interesse aanwakkeren bij de burgers. Maar ik begrijp wel dat jij het gaat presenteren, samen met Marcia Luiten. Kennen we natuurlijk nog onder andere van het boek Geluk van Limburg, lange tijd van de NOS. Is spannend. Heel spannend. We kijken er heel erg naar uit. En we zijn ook heel benieuwd wie de verschillende partijen nu als hun lijsttrekkers zullen aanduiden. Hè. De huidige voorzitter van de Europese Commissie, Ursula von der Leyen, wordt verwacht om binnenkort haar tweede termijn aan te kondigen dat zij een tweede termijn zal ambiëren. En in dat geval zal het heel moeilijk zijn voor eender welke uitdager om haar van die troon te stoten. Dus ik denk dat op dit moment ziet het er naar uit dat dat een beetje de inzet wordt van het debat. Maar er kan nog veel veranderen tussen nu en april. Ja, super interessant natuurlijk. Debat te zien via Politico en daar ook te volgen natuurlijk via de online kanalen. En dat gaat dan de hele wereld over naar echt miljoenen kijkers. En dat had Onno Hoes, destijds burgemeester in Maastricht, toen in 2014 al heel goed gezien. Nou ja, kijk, laten we heel eerlijk zijn. Voor ons is de inhoud van het debat natuurlijk veel minder van belang dan het feit dat Maastricht overal in Europa genoemd wordt. Dat is natuurlijk wat continu moet gebeuren. De naam Maastricht moet overal genoemd worden, waardoor mensen in heel Europa steeds denken, daar moet ik op vakantie, daar moet ik een conferentie organiseren, daar moet ik met een bedrijf contact zoeken. Dat is natuurlijk de reden waarom we dit doen. Nou, dat had hij goed gezien en dat is ook uiteindelijk heel erg goed gelukt. Dat is het debat natuurlijk op 29 april, op een maandagavond. Pamela Biebevic, wat gaat er nog meer gebeuren die dag op het Vrijthof? Ja, nou ja, daarnaast is er ook een groot feest hè, voor mensen die niet in het theater aan het Vrijthof aanwezig kunnen zijn voor het debat zelf. Dus ook dan zijn ook mensen uit de stad uitgenodigd om eigenlijk mee te kijken wat daar gebeurt. Om daarover te praten, om inderdaad debat over Europa levendig te houden. En dat is ook wat we voor de stad, voor de universiteit, voor Europa ook heel graag aan Europa willen geven als Maastricht. En dat voorprogramma is te zien bij L1 en bij 1 Limburg. Debat ook te volgen, onder andere via de online kanalen. Hoeveel mensen verwachten jullie? Dat is een goede vraag. Weet jij dat? Ja, het theater van Vrijthof vol natuurlijk, maar ook dat gaan we vanuit, hè? Ja, precies. Ja. En dan vooral veel studenten, veel jonge mensen zoals in het voorgaande jaar? Jonge mensen, maar inderdaad, ik hoop ook breder ook gewoon anderen die geïnteresseerd zijn, zeker. Ja. Bart Groothuis, wie komt er voor de Liberalen? Ik ben nummer 2 op de lijst. Bij ons komt de lijsttrekker Malik Asmani. Maar voor het feest, ik ben goed in feestvieren. Dus misschien kom ik ook nog wel. Ik heb al kaarten voor Kanon op het balkon in Sittard. Ja, dat is wel anders. Maar ik ben goed in feestvieren. Dus ja, qua sfeer dan misschien nog wel ongeveer hetzelfde. Jullie hebben ondertussen langzaam kunnen kijken naar de vlaaien, een kersenlichter, Kreumelen, die hebben we ook. Hij is zelfs al gesneden, dus jullie mogen eventueel langzaam beginnen. Dat ga ik afkondigen, want ik kan u vertellen dat we er volgende week, of tenminste volgende maand moet ik zeggen, weer zijn. Dan onder andere, doe maar, pak maar. Dan onder andere, een beetje aarzeling aan de tafel. Dan onder andere met een terugblikje op de verjaardag van het Verdrag van Maastricht. Want voor het eerst gaan we door Maastricht lopen op een soort kroegentocht. Een pubcrawl langs de plekken waar het Verdrag van Maastricht eigenlijk vorm kreeg. Die zo belangrijk waren in de aanloop naar dat verdrag. De Eurotop van 1991. Toen er uiteindelijk een akkoord werd gesloten over dat Verdrag van Maastricht.
Smakelijk eten. Bart Groothuis. Dames, ga je gang, Pamela Wiebovic. Van harte dank voor je komst. En Barbara Moens. We zien je in ieder geval terug natuurlijk in april. Heel mooi dat je die prestigieuze job hebt gekregen als presentator van het debat in Maastricht. Voor de voorzitters dus, de nieuwe voorzitter van de Europese Commissie. Ik wens u een hele fijne avond. Dag. Barbara, doe maar. Zo bescheiden.